Hey, hij moet over het jacht heen. Terugrennen, dat moet ik hoeven. Tje, hast du deze vast? Ja? Oké. Tje, dat kan onderwijs niet gebeuren. Op strafkamp. Dit doen we voor de lol. Nee, dit is de oefening voor de strontrace. En wij gaan nu 8 man die het ouder zijn dan 60 van het Scootjemuseum. En die doen mij dit jaar aan de strontrace. Nou, dat is zo 2-3 weken in Warkum geven voor start. Maar we moeten nu trainen. We moeten zien hoe het is in de bergen. Een soort man had het nog nooit gedaan. Ik zie het wel vaker doen, maar... En met de vaarboom. En we moeten ook een stukje roeien. Zielen, dat kennen we wel. Ja, maar met alle respect, dit is toch een beetje de seniorenploeg als ik het jet heb. Dit is de seniorenploeg, ja. En daarom die reglementen ben ik zo. Als je jonger bent dan 16, dan ben je halve kracht. En dan ben je ouder dan 60. Nou, dat is ik. Die maai je voor heel mij. Maar wij krijgen al bij een heel jaar. Je hebt het conditioneel nou al aan? Nou, we hiem je er soms over. Ja, daar komt het. Ja. Hey, vorige week hebben we goed getraind, maar dit is wel weer een goede training. Is dit nou een hobby? Ja, dit is uw sport. Hobby, het is een sportje. Want het komt erop aan. Ja, dat heeft je niet, jongen. Ja. Maar we hadden er al een heel soort willen in. En nocht. En we vinden het ook een uitdaging. Het is een hele eind. 's Nachts zielen. En zien dat je dat hele eind zielen kennen zonder dat je die motor starten. Dat je geen drup dieselolie verstoken. En dat we met een vracht stront van Friesland naar Holland varen. En is dit maar deze wat oudere ploeg, is dit medisch kijk nog wel verantwoorden? Ja, we gaan een defibrillator aan boord, want die zit op een accu. Hoe heet dat? Een defibrillator? Als het zo moeilijk wordt, dat kunnen wij net eens uitspreken. Doe maar een bal! Ik ben geboren in Wiedgaard en daar zijn we vlak bij de vliegbasis, dus de vliegtuigen die zien we genoeg. Vooral in de oorlogstijd.
Dat heb ik nog een beetje als BMI maken. En Zadwan is de interesse begonnen van vliegtuigen. En uit de jongens in Birdline, nou ja, niet de Tommies, hè, dat waren dan de Engelse en de Amerikaanse bommenwerpers naar Duitsland. Dat waren dat bevrijdingsgeloot, zoals ze uit altijd. Maar ja, zij ze de interesse komen. Ik heb het al zelf gebouwd. En schilderen in de kleuren zo goed als het mogelijk weer. Sommigen die airbrusje, en daar ben ik nooit een liefhebber van geweest. Ik heb het alleen maar de hand schilderen. Alleen nog met deze verzameling, dat mag ik even bijvertellen. Hadden wij een probleem. Mijn vrouw en ik die wilden eerst dat ze wat lietser weinig. Want de rapper en dan zei ze dat je al wat minder uit ouder worden. Maar ja, wij moeten maar zo'n verzameling hebben. Ten eerste is het enorm breekbaar. Ja, en dan moet je maar een plakje vinden om dat in dozen te krijgen. Nou heb ik daar een hele mooie oplossing voor gevonden. Dat is ik al een keer in Heerwest. In oude bomen wennen de heer Haagsma. En die heeft een privécollectie van oorlogsmateriaal. Het er daar in een grote loods. Nou, dat is gewoon een museum op zich. Daar moet iedereen een zinnetje in om te zien wat daar al is zit. Het is prachtig. Die is ik bij mij geweest om mijn vliegtuigen te bezien. En dat wie er zo wild is enthousiast voor. Ik dacht, verrek, dan heb ik een mooi plakje met mijn hele collectie in. Nou, dat vindt die man prachtig. Nou, zeggen we, als je hem voort bent, dan begin ik voor in te pakken. Want na een week vrede zit het waarschijnlijk al hier in oude bomen. Het zal wel even zeer dat die jongens hier weer komen en al die vliegtuigen mee voort. Maar ja, ik kan er wel genoeg gewoon bijzonder mee net te vervelen. Muziek luisteren en ik kijk de pasregels en alles. Ik vermaak ze me wel.